Ode aan de West. Als je in de spiegel kijkt, zie je wat er achter je gebeurt. Ik zit te mijmeren voor het spiegelglas. Het is of het verleden openscheurt. Naar het kleine kieperschooltje mocht je al heel gauw. Tante Cato, dat was de juf. Dat was een flinke vrouw. Kleedjes knippen van oude kranten. Of hobbelen in het houten paard. Vertellen kon ze als de beste. We zaten om haar heen geschaard. Na de schooltijd gauw naar huis. Het eerste wat je bij de voordeur riep was: moeder, ben je thuis? Nu, moeder was er meestal wel. Over eetlust niets te klagen. Aardappels en boontjes uit eigen tuin. Alles verdween in de hongerige magen. Dan nog even achter Diek. Daar kon je zo mooi spelen. Je kon er van alles vinden. Geen tijd om je te vervelen. De diggels die er leien, mooie kleuren, blauw, groen, rood. Was het water wat te hoog, dan had je zo een natte poot. Een natte poot was niet zo erg. Je trok je koersen uit geliek. Het meeste water werd eruit wrongen en verder droogslaan tegen de stenen van de diek. Je sluwerde met platte steentjes. Ze sluwerden wel een keer of 10. Achter Diek, dat was een wonder. Met mooi weer kon je harlingen zien. Ook krabben zoeken onder stenen. Dat alles vond je heel gewoon. Het kon soms wel gevaarlijk wezen. Het kostte mij een grote toon. Ik zie mezelf vaak als klein meisje. En de mensen die hier woonden in de straat. Ze waren allen jong toen nog. In de zomeravond hoorde je hun gepraat. Er stonden banken voor de huizen. Daarop was het rusten zoet. Van de lang vermoeiende arbeidsdag. Een praatje met de buren deed je goed. Deze mensen uit dit buurtje wonen er al lang niet meer. Ze leggen in hun laatste rustplaats. Voor hen bennen er geen zorgen meer. De buurman tegenover ons was Jaap Bakker. En zijn vrouw, Jannetje van Jaap van Riek. Die vrouw kon goed Vlielands praten. Mensen, kijk toch een piel op het diek. Het was zo kneuterig, zo gemoedelijk. Niemand had er haast. Je kan het nu haast niet meer geloven als het leven langs je raast. Je kende hier ook alle mensen. Het was heerlijk om hier kind te zijn. Achter Diek, door het duin of het kleine duintje, overal was het spelen fijn. De ruzies met je schoolvriendinnen, met jullie speel ik echt nooit meer. Dat nooit duurde nooit zo heel erg lang. Na een paar uur hinkelde je samen weer. Ik groeide op in dit mooie buurtje. Van kind, puber, volwassen, oud. En de West, dat blijft mijn stekkie, het stukje vlie waar ik het meest van houd.